pra de mensen van mij, al druk die leven mij. Ik kan niet omdraaien niet. Zeg mij, hoe kan ik wel omdraaien als die Heere zo goed is voor mij? Ik kan niet omdraaien niet. Al praat die mensen van mij, al druk die leven mij, ik kan niet omdraaien niet. Zeg mij, hoe kan ik wel omdraaien als die Heere zo goed is voor mij? Ik kan